montare fanno che porto anche per in sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Weet je dia? Aweta chamars 23 de februari de año 2021. Mas claro que nós temos quantidade de informação deportiva para tanto ribetra no local como internacional. Me por começar a saber que nós temos de Nederlandse Volleybal Bond, de estúdio de Mina 24.7 e nós temos também Bonairense Volleybal Fonds representante de estúdio de Mina 24.7 Bos de Bonaire. Mas claro, disso nós vamos conversar primeiramente com o Nederlandse Volleybal Bond e depois estamos de Bonairense Volleybal Bond. Mas agora bobo, agora sim, well. E não olvidar que amanhã que Deus quer, dia de futebol também, dentro do estadião de praia, hora que a equipe de Uruguai enfrentar a equipe de Real encontra um tremendo partidaço. A Champions League de futebol também, que é de 2 partidos, candela ave dentro da Champions. Mas claro, nós temos quantidade de informação deportiva para de beisebol de Grandes Ligas, resultados de beisebol de Grandes Ligas, para o qual se trata é parte de sprint training que tem começar e também nós temos resultados de basquetebol de Merca também, para o qual se trata de que não toma lugar ayer. Mas claro, tudo isso aqui muito mais do programa Campeão Deporte 24.7. Sinta duro, feliz. Sinta estreito, Nós vamos tanto deporte local e deporte internacional. Nós vamos a pitim pam pum. Nós temos Arnolds e Peter, do programa de Nederlandse Volleybal Bond, e nós também conversando com ele, pelo qual se trata é parte de na Avenida aqui na Bonaire, Caribisch Nederland. Mas claro, welkom bij ons in de studio van Vossi Bonaire, 94.7 FM. Ja, uw groetjes aan de audience. Nou, hartelijk dank. Groeten aan de ouders. Ja. Voor het eerst op Bonaire? Voor het eerst op Bonaire. Ja? Voor mij de tweede keer. Voor de tweede keer. En hoe vinden jullie Bonaire? Hoe vinden jullie Bonaire? Wat we hier doen? Ja. Nou, wat we hier doen is, we komen kijken of we het volleybal wat verder kunnen ontwikkelen hier. Oké. Vertel ons een beetje van de Nederlandse Volleybalbond. Ja, de Nederlandse Volleybalbond is verantwoordelijk voor de ontwikkeling van het volleybal in Nederland. Ja. En we hebben daar iets van 1000 verenigingen, ongeveer 110.000 volleyballers. 110.000? Ja. God zeg. Ja, dat zijn er een paar. Ja. En we hebben beachvolleybal uiteraard. En mijn functie daar is, ik ben verantwoordelijk voor de breedte sport, dus voor de ondersteuning van de clubs en voor de jeugd. En internationaal nog voor een paar projecten. Oké. En sinds wanneer is die bond opgericht? Nou, die bestaat volgend jaar 70 jaar. 70 jaar? Ja. Dus dat is al een lange tijd. Ja. Heel lang. Heel lang. Ja. En een lange geschiedenis. We hebben natuurlijk met elkaar Olympisch goud een keer gewonnen. We hebben al wat wereldtitels binnen, ook voor beachvolleybal. Dus volgens mij hebben we een rijke geschiedenis voor volleybal. Oké. Peter, hoe is het de samenwerken met de Bonairense Volleybalbond? Peter en ik. Ja, die samenwerking die gaat eigenlijk heel erg goed. Gaat heel erg goed. En die is eigenlijk ontstaan eind vorig jaar. Toen de Volleybalbond hier heeft gevraagd aan ons van... kunnen jullie ons een beetje ondersteunen? We hebben wat ambities en daar kunnen we wel wat hulp bij gebruiken. En toen hebben we gezegd, dat gaan we doen. Want we vinden het belangrijk dat volleybal zich wereldwijd ontwikkelt. Ja, en dit is toch wel een mooie, bijzondere gemeente van ons land. Dus laten we het samen doen. En dus dat hebben we aangepakt. En ik ben hier in december voor het eerst geweest. Om even wat locaties te bekijken. Met heel veel mensen te spreken. Met de clubs te spreken. Met het openbaar lichaam. En we zijn bezig met een plan daarvoor. Daar kan ik straks iets over zeggen, denk ik. Dus ja, en dat gaat eigenlijk heel erg goed. Wat ik heel mooi vind is dat er ongelooflijk veel passie is voor de sport. Passie voor het volleybal. En daar willen we heel graag aan meewerken. Oké. Hoe vinden jullie het sporthal? Zijn jullie daar geweest op Amsterdam? Ja, we zijn in de sporthal geweest. Het is fijn dat je in de schaduw staat daar. Ja. Dat is een mooi begin. Het is een mooie, ruime sporthal. De vloer is wat hard, maar verder is het een prima hal, denk ik, om af en toe in te sporten. Oké. Ik denk dat hij wel wat mogelijkheden biedt. Maar eerlijk gezegd denk ik dat er veel meer mogelijkheden zijn als we kijken naar beachvolleybal. Oké. Peter, je zegt niks.
Nee, ik moet even aanhaken op Peter. Vertel eens een beetje. Kijk, Peter is echt helemaal van de volleybalbond. Die is echt helemaal volleybal-minded. Ik ben meer van de beach, van Beachsport Nederland. En ik hou me heel veel bezig met allerlei beachsporten. En ik ben meegevraagd om te komen kijken hoe kunnen we ook naar de accommodaties gaan kijken. Hoe kunnen we dingen combineren. Ik denk dat Bonaire een supermooi eiland is om daar heel veel dingen mee te doen met beach. Het belangrijkste wat jullie hebben is al de zon. Hetgeen waar we hard aan gaan werken is om te kijken hoe gaan we met zand nog aan de slag. Maar jullie hebben een heel mooie potentie. Ja. Laatst hebben we een grote competitie van beachvolleybal hier bij de Delphins Resort. Ja, een paar jaar geleden een toernooi geweest, begreep ik. Zijn we wezen kijken. Mooi zand. Mooi zand, oké. Mooi zand. Heb je al een paar plekken gezien dat we een grote toernooi kunnen zetten op Bonaire? Jazeker. Ja. Daar zijn wel wat plekken voor om wat neer te zetten. Niet alleen een toernooi, maar ook voor een hele accommodatie en velden. Ja. Precies. Hoe is het met de selectie van Nederland in Europe? De positie? Nou, de positie, dat hangt er vanaf of je naar dames of heren kijkt en beachvolleybal of indoorvolleybal. Maar op zich doen we het nog steeds goed. Hè? De dames hebben zich helaas niet gekwalificeerd voor de Olympische Spelen. Maar ja, ondanks dat wel vierde op het WK geworden. Dus die doen gewoon wel mee aan de top. Alleen de concurrentie in Europa is gewoon mega sterk. En dan hangt het van de vorm van de dag af of je wel of niet kwalificeert. Ja. De heren zijn weer groeiende. We hadden natuurlijk in 96 Olympisch goud. Daarna is het wat afgekalverd. En het is nu weer groeiende. Het ontwikkelt zich weer heel sterk. Dus die doen het weer goed. Beachvolleybal is eigenlijk structureel wereldtop. Dus zowel bij de mannen als de dames staan we in de top 10 van de wereld. En dat is niet gewoon één team, maar dat is continu zijn dat weer nieuwe teams. Dus er is ongelooflijk veel talent in Nederland voor volleybal en beachvolleybal. Oké. Hebben jullie nu competitie of alles is on hold voor die COVID? Ja, alles is on hold. Vanavond is persconferentie. En dan hopen we dat we sinds een paar maanden eindelijk weer met teams mogen trainen. En dan zijn we nog lang niet bij het feit dat we weer competitie kunnen spelen. Dus wij verwachten eerlijk gezegd dat we pas indoor competitie weer in september kunnen doen. De beachvolleybalcompetitie dat die wel eerder kan. Dus, eigenlijk is COVID voor de beachvolleybal wel goed geweest. Iedereen wilde naar buiten. Zelfs in de winter, vorige week, 2 weken terug, toen we ijs en sneeuw hadden, hebben we gewoon in Nederland buiten gebeachvolleybald, gesnowvolleybald. Oké. Dus dat is voor beach is het eigenlijk prima. En daar kunnen we zeker nog de hele zomer mee aan de slag. Ja, is al gaande beachvolleybal? In de zomer? Gaat het door, normaal? In ieder geval voor de jeugd. En ik denk dat we ook uiteindelijk wel richting de senioren dat we weer echt aan de bak mogen. Als het nu al tot 27 jaar mag, dan kunnen we alweer heel veel. En dan hopen we inderdaad dat we in de zomer weer helemaal 2 tegen 2 of 3 tegen 3 of 4 tegen 4 mogen spelen. Ja. Oké. Wanneer kunnen we in de toekomst zo een paar teams hier zien van Nederland? Aan deze kant, aan de Caribisch Nederland. Ja, dat zouden we graag regelen. Daar moeten we een paar stappen voor zetten. We moeten eigenlijk eerst zorgen dat hier een accommodatie komt. Dus daar zijn we nu naar aan het kijken. Locatie, hoe moet die accommodatie eruit zien? Kunnen we samenwerken met andere sporten, zoals beachtennis bijvoorbeeld. En dan willen we eigenlijk heel graag een accommodatie hier gaan bouwen. Dat moet, als het aan ons ligt, zo snel mogelijk gebeuren. Maar dat zal ook nog wat te maken hebben met beschikbaarheid van zand en wat procedures. Maar dat moet dit jaar klaar zijn. En we willen die accommodatie eigenlijk zo inrichten dat het en voor de mensen hier gewoon een fijne plek is om te verblijven en te sporten. Maar dat die ook voldoet aan de eisen om internationale toernooien te organiseren of trainingskampen te organiseren. Want onze nationale selecties die trainen nu bijvoorbeeld in deze periode vaak op Gran Canaria. En dan oefenen ze met Europese teams die daar dan ook komen. Ja, stel je voor dat ze dan hier naartoe zouden komen in deze periode om te trainen. En dan kunnen ze met Brazilië, met Amerika, die kunnen dan allemaal hier met elkaar gaan sparren en trainen. Ja, dat zou fantastisch zijn. Ja, zou het zo'n sporthotel zijn? Ja, dat zou heel goed kunnen. Een sporthotel met een beachaccommodatie erbij, alles erop en dan. Ja, en er zijn natuurlijk ook nog plannen voor meerdere velden. Behalve 1 hoofdaccommodatie zijn er ook wel een aantal resorts al bezig met het aanleggen. Of die willen graag velden hebben. Zowel voor beachvolleybal en het liefst ook nog in combinatie met beachtennis. Dus er zijn wel heel veel mogelijkheden
om ook bij de resorts en bij de hotels wat meer mensen te gaan onderbrengen. Dat is goed. Dan denk ik dat Bonaire een heel mooi eiland is. Als ik ook kijk naar beachtennis op Aruba, waar het heel groot is. Ja. Er zit nu ook een Nederlandse volleyballer die daar heel erg actief is en zijn trainingen al doet. Dus er ligt hier zeker wel potentie voor. Oké, mooi. jullie hebben goede plannen. Ja, en het moet alleen geen plannen blijven, hè? We moeten wat gaan doen. De bal moet rollen. Vliegen, ja. Vliegen in dit geval. Oké. En Europa, wat zijn die erg sterke landen in volleybal? Nou, in Europa heb je Frankrijk is de wereldkampioen, volgens mij. We hebben Polen, Servië, Duitsland, België. Ja, eigenlijk Italië altijd. Het zijn eigenlijk heel veel sterke landen. Ja. En Europa is altijd wel een continent geweest waar de wereldtop vandaan kwam. Rusland vergat ik nog. Dus het is gewoon een heel sterk continent. En dat betekent ook dat als je kijkt naar Olympische Spelen, dat de hele sterke landen, een aantal daarvan schakelen elkaar natuurlijk in de kwalificatie al uit. En plaatsen zich dus niet voor de Olympische Spelen. En wat misschien wel aardig is om te vertellen is dat wij volgend jaar in Nederland het WK Dames volleybal gaan organiseren. Ja? Dan komen de 24 allersterkste landen ter wereld naar Nederland toe. Wow. Dat gaan we in een voetbalstadion doen. Dus dat wordt een heel groot... ik denk dat na het EK voetbal wat we ooit georganiseerd hebben in Nederland, dat dit het grootste sportevenement is. En dat geeft een enorme impuls. Ja, goed voor het toerisme ook. Ja, het is goed voor het toerisme, het is goed voor de sport. En wat we heel graag zouden willen doen is, we werken samen met een paar landen om volleybal te ontwikkelen. We gaan dat hier natuurlijk doen, maar we doen het ook in Afrika en Azië. Wat we heel graag willen doen is rond dat WK ook teams uit die landen, en dus ook van hier, daar naartoe brengen om met elkaar te gaan spelen. Om eens te leren van elkaars cultuur. Om bij het WK te gaan kijken. Om inspiratie te krijgen van dit willen we eigenlijk ook heel graag. En dan hopen we dat als we weer teruggaan, in dit geval teruggaan naar Bonaire, dat ze dan ook iedereen gaan vertellen hoe gaaf die sport is. Dus dat ook de ambassadeurs gaan worden. Ja, oké. Interessant. Ja. Oké. Vertel die ons een beetje over over het bouwen van het complex in de toekomst. Ja. Wat kunnen we erover vertellen? Ja, wat kunnen we over vertellen, ja. Nou, het belangrijkste zometeen is, wat we net ook eigenlijk zeiden, zometeen we moeten zand zien te vinden wat geschikt is en wat betaalbaar is zometeen om op deze accommodatie te gaan neerleggen. Alle randzaken kunnen we er prima omheen bouwen, denk ik. Er moeten hekken omheen. Het allerbelangrijkste is dat we een sfeer creëren die past, waarbij we allemaal graag willen verblijven. Hè. Dat als we binnenkomen, dat we denken, hé, ik wil beachvolleyballen. En als ik klaar ben met beachvolleyballen, dan wil ik nog eventjes lekker blijven zitten met mijn vrienden. We moeten echt een sfeer creëren om mensen langer vast te houden. En niet alleen maar, zeker niet alleen maar het sporten zelf. Ja. Dus echt, het moet een familiedingetje zijn. De kinderen moeten mee kunnen. Je moet met je vrienden kunnen komen sporten. Het moet heel open zijn voor de mensen, heel toegankelijk om daar naartoe te gaan. Ja, lukt het voor deze jaar nog? Daar is de insteek voor. En het zou ook kunnen zijn dat het in fases zou kunnen. Voor ons is het belangrijkste eigenlijk dat de beachvelden zelf kunnen. Dat we echt kunnen sporten. Maar we kunnen ook kijken of de faciliteiten, het complex zelf, een stukje horeca, een stukje opslag wat erbij moet, dat we dat in fases gaan doen. Oké. Het belangrijkste is eerst het zand. En daar heb ik op zich wel vertrouwen in als dat er mogelijkheden zijn om dat voldoende hier te krijgen. Prima. Oké, we hebben nog 10 minuten voor de Bonaireaanse Volleybalbond. Uw laatste woorden? Dank voor de uitnodiging. We hopen hier iets moois van te maken met het volleybal samen met de Bonaireanen. We hebben er zin in. Oké, ik hoop je nog meer te zien op het eiland zo. Ja, graag. Lekker een biertje drinken. Dat gaan we zeker een keer doen. Maar geen corona dan? Geen corona, nee, geen corona, helemaal niet. Okay. Ik hoop dat je net zo over het beachvolleybal gaat praten als je aan het begin van de uitzending doet. Ja? Met zoveel enthousiasme. Ik denk dat we de speaker voor het evenement al hebben gevonden. Ja. Dank. Oké. Ook is het dan die Nevobo. Nederlandse Volleybalbond, kuta untukunos, itambe tabata Arnold, itambe Peter, kuta untukunos aweding, so ni mino 24. Ponto 7 bastante na bom, planan grande para Bonaire.
Ja, caminda com proximamente não tá pensar de tra complejo caminda com um sporthotel, caminda com ainda não pobini, seguro, ja, não já foi e se não de Holanda também no momento que está frio é banda não pobini que não cuidam seleção e trem para assim não por grow up mais milhão para o qual trata parte seguro de voleibol masculino. Claro. Nós temos José Luis Nicolás e nós temos Gerard Eber. Boa tarde, bom ministro conosco. Dank u wel, para nos porta presente a dia mais, para assim por dar informação, mas sempre nos está donando nos pueblo. We hebben Arnold com Peter, we hebben relatie com Nederlandse Volleybalbond. Quanto nós conhecemos aqui a comissão, contra a comissão? Esa que ha comenzado en el transcurso de cómo nos posible desarrollar Bonaire, teniendo el contacto con Casofa, con Norseca, junto con esa que con el Development Program, con, entre otros, muchachos cabezantes que nana para FIVB. Ela aconseja-nos para tomar contacto, para ter mais afiliação no caso que não for. Ora, na Juli, nós estávamos na Holanda, em princípio, para aí, para mim, vai seguir estudar. Nós tomamos contato com o Nevobo. Anto nos sinta e explican que conos a ambición para el desarrollo na Bonaire. Esa que estaba el comienzo de alianza que nos tiene ahora aquí. Y después nos tomamos contacto con VBS para ver qué posibilidad nanta para con Bonaire teniendo cuenta con nos localidad nan. A combinación de Nevobo con VBS apone que ahora aquí nos está conociendo de dos visitas de Peter van Tarel na Bonaire. Para que possibilidade não conosco vai seguir desarrollar estímulo para o beach voleibol e o desenvolvimento de voleibol completo na Bonaire. Mas agora nós estamos falando de 3 organizações grandes que têm sostém para nós prosseguir com o voleibol, dentro do sentido. Ok. Ora, de papi de plano que não tem como Santa Mira é aqui para o voleibol aqui na Bonaire. Ja, para sporthotel, quando você tinha porque daí para mudar a sua família, e para treino, tudo isso aqui não está algo que nós ainda não conhecemos na Bonaire. Essa aqui está onde a petição que nós estava tem para não, que nós visamos mestre de facilidade na sowieso de beach, é parte de acomodação não tá algo que também mais tanto lá nós visa algo a largo prazo, é local que nós pede como prio. É facilidade para por praticar beach volleyball. Então, esse é eigenlijk ons main focus para ter veld e a acomodação para ter a acolhida que ora que botei na que portava para botar caminho para pôr no material ou por beber algo que ainda não tem facilidade com a pocinta, com a esconde tiki solo assim aqui durante o dia, pero assim nós turlo para praticar o deporte de beach volleyball. Ok. Então, o foco está, a esperança está, que nós lo logra siquiera que tem cancha não para aqui, então para nós por começar. Tem sítio acaba mais ou menos na vista? Nós temos par localidades que nós lo tem hobby-gana de mera facilidade aqui na tendo em conta que é grandura, nós temos quase escojo, passou a probabilidade que nós vai ser conjuntamente com o bicho nessa grande, então ele ser de mais cancha para por facilitar tudo isso aqui. Ok. Então, é a localidade. A conversação com o governo, acaba? Governo holandês. Sim. Sim. Ok. Yeah. Bom plano. Joe? Sì, buon tardi a tutti gli oyenti e buon tardi a voi Feliciano. Lo qual che nostro base con noi che da metà in parte con ultimo con gestiato a Russo che come e direttiva di Norseca di beach volleyball e a me parte di desarrollo di volleyball na Bonaire. A base sei nós abindame conjuntamente para sinta para começar a fazer parte não apone nós em parte de diretiva não e se nós tinha se hoping de ver que nós fora de Bovobo nós está fazendo o qual que não apone nós para fazer para parte na Bonaire que é beach que desenvolvimento então sei conjuntamente com o Bovobo nós está fazendo agora aqui para assim nós faz facilidade também terreno para seguir tuna motivação é hobby não que junto com a Holanda para nós chegar a sinaleu de e local que nosso primitivo foi começo de Bovobo que nós começar para fazer deporte aqui grande back na Bonaire
y esperando que nos está logrando eso aquí y nos está llegando a parte camina con Bofobo e deriva de Bofobo a estaba primera y nos estaba que para 13 fue de comienzo con nuestra 13 adelante. Entonces ahí nos está haciendo ahora aquí y agradeciendo a Bofobo que está dándonos sustento. Lo cual é bem importante de mencionar tá que ambição para crescer em beach volleyball gente aduna essa aqui, duna conhecimento na essa aqui, para isso não tá quita que o desenvolvimento de sala lo não sigue. Então, o sustento que nós está ganhando de todo partido na Kasova, Norseca e Nevobo, também para voleibol completo. Então, zowel sala e para beach. De parte aqui no Vobo nós temos intercâmbio também com a escola, com para desenvolver isso aqui na escola, papiando com a grupo docente de escola para 13 e voleibol vanaf é muito chiquito na escola, com para implementar isso aqui, com o para implementar isso aqui na escola só opvangen e assim assim que desenvolver para o clube. Aí nós sinta com o clube também. Nós temos intercâmbio, nós temos uma reunião, nós visitamos um intercâmbio, caminha o clube na oportunidade de conhecer que com a necessidade que mira de desenvolvimento de fole e que com a lo que mira também essa que natura world nota ayer que com a desejo de crescimento, necessidade de treinador, traja treinador mas Anto sostém naturalmente de por guia e clube não para por si que cresce. E também, lo qual nós estamos é parte de barrio, também nós sabemos agora que junto com o Novo, com o FBS, para nós por hinca esse deporte também de barrio. Maneira que o centro de barrio também lo por vai de futuro há material e também material de bala, né, e também poste não, passina por 13 e folha também de barrio maneira antes. Isso aí tá é plano também junto com o Nefobo. Ok. Sempre e quando que sendo de barrio também se vir ativo, só hope tanto será. Correto. Correto. Então sei a base sei nós também o que tá primeira como jovem antigo cresce não somente na cresce de vai lugar, vai fazer deporte. Se não tinha de na barrio, não pode ser muito mais fácil e botar engrandecer e deporte também começando dentro do mesmo barrio. Correto. Voleibol para por motivo de Covid, ja, aqui na Bonaire. Depois de nós treinamos mais de voleibol, com essa que está, que vai tentar comprar ainda, não por acumular ainda, não por tentar vender assim, nem voleibol com esta vai desenvolver no próximo luna, não? Próximo luna na local que nós intercambiar também ayer com o clube não, tem ainda é muito não zelfstandig, dat we praticar deporte. So mucho nasi por seguir praticar deporte, nós não tem facilidade para fopa, não por fazer treinamento, etc. De caso de campeonato, se nós tem essa aí para ayer com nossa palavra que clube não para começar pouco a pouco e por ter planificação para por começar com treinamento não teniendo cuenta com a medida não que tem, porque medida não abrir algo menos é possibilidade tem para nós lo por dentro da sala back, pero com cautela para ter a medida não e sim seguir praticar deporte. Lo cual que nós sabemos promover para todo o clube não está teniendo cuenta com essa aqui, que se não lo por praticar teniendo uma dor de condição, essa aqui lo por para for usando diferentes medidas não é único, lo cual que está falta é técnica para dentro da sala. Então, essa aqui, ora que tu porta por abrir back, essa aqui lo por começar pouco a pouco, antes de ano que nós podemos implementar a competência na back. De parte também por algo mais que está fora aquilo que tem parte de Bonaire, parte de motivo de Covid, pero árbitro não se aquela que na upgrade que está queda ganhando less e também parte de é bom também certo de membro da diretiva também tá queda riba upgrade para Norseca que Kasova se fora de não tem fora não se a seguir para upgrade na renda não desse aí nós sim, com a via de computer, mas a via internet cena, com lesson de seguir. Sei se aquele upgrade que se fala por para, pero regra não se tá seguir. E sei não se seguir com o árbitro não e também como diretiva para nos quedar na altura com tu regra e tu lo qual não nos consegue assim para adelante de voleibol na Bonaire e também general no mundo.
Lo cual que también conoce si hope con esta bata sigue que desarrollo achter de schermen manera en tabisa pa ora ko e dia llega con nos por comienza con lo cual ko ting ta klein no assim ta war también nos sigue que desarrollo pa fo que posibilidad tanti entre outra hora que não vou botar com nossa base que cancha nan ko e pida ei no por que da para que tu turcos ko bine ko dia com nos por comienza e focusa pa nos porti treinador nan pata aqui na pa por comienza ora com nos por start direct. Bom, ons ora vai, pero me está verwachten we staan outro semana. Para nós fazer programa é hora completo, we staan por motivo que nós temos mais perguntas, pero mirando nossa hora já acabou 25 para 1 gama. E nós temos programa depois já que está trazendo notícia que da hora televisar anterior e nós estamos obrigados a terminar na hora que não passa nem corar mais. Pero Albert, outra semana nós hora we staan. Disse Joe. Não, passa para cambiar muito mais. Passa nos informação que dia você não pode então ele não está a um programa completo hoje. Então agradecemos você a Bini de parte da Aliança Volleyball, da Recife também da Aliança Volleyball que está cerca de nós. Welcome, altijd, always. Yeah. E feliz tarde e mais claro, essa é a última palavra da você para motivar isso na gotão a voleibol, que está praticando deporte. Para ter paciência para sobre a pandemia de Covid não está fácil, já, fundamento porque tanto rato foi cancha para motivo que não está permitido. Toch uma motivação, já, para o meio que será. Okay, quando eu vi a natura e futebolista, mas que não te fale, corda que queda de movição, ansiqueira, vou pôr em canteava, salicana e se botar bala, ansiqueira na casa. Botimbo muraya, abog muraya, ansiera queda tempo tática, queda que prática um tipo para não vai atrás nós te comode. Quase ano te passa. Correto. E é ano tá roupa gosto. A maioria de nós pia não também, joina também tá vai atrás. Então queda de movição e nós sei para trás para tour futebolista e pronto nós sabia maneira antes nós sei back o foli na Bonaire. Perfeito. Bom, danke. Dank je. Ok. Essa conversação junto com o de voleibol de Bonaire. Estão de Holanda, aqui dentro de 1924.7. Pendiente para mais. Ready. Pendiente para mais para o quadro de deporte. Nós temos alguma informação de voleibol para o qual trata. Não, basquetebol, meu bisa. Para trata aí na América. Ja, nós temos informação de basquetebol americano. Nada hora que tá também informação. Adonaki. Ayer den basquetebol na América. Vamos ver. Bulls a ganhar de Rockets 20%. Memphis Grizzlies a perder com Dallas Mavericks 2-92. Miami Heat a ganhar Oklahoma Thunder 8-94. Equipo de Phoenix Suns a ganhar de Trail Blazers com score grande 32%. Equipo de Jazz também ganha 32% de Hornets, 32% de Hornets. E equipo de Washington Wizards a ganhar de equipo de LA Lakers. O Lakers a perde 27-24. Olha, a Wedding la Champions. La Champions avisionan. Esta dos partidos. Atlético de Madrid contra Chelsea. 4. E Lazio contra Bayern. 4. La Champions te continua a ver. Bala. Atlético Chelsea. Lazio contra Bayern. Isso seja. Olha. Antônio Boneiro aqui. Ai, amanhã. É campeão de Boneiro, então. Real Rincón contra Uruguai. Isso é Estádio de Praia. Quando está para, fanático, opi bom. Quando está para, padrenta está aí. Vamos dar para padrenta estádio. Real Rincón Uruguai, Mayango, Deus que. Isso é. Já vianes 3 vitezas. Já domingo, arriba Peru, com assim não move contra Flamengo, contra Vespo. Oh my God. Ai. Você oyente na linha? Oyente, bom tarde, Gaire. Bom venir. Wati, bom tarde. Feliciano, danke para o live screenen. Hope bonita.
live streaming, Ibi. Correcto. Se combino, se acaso combino, bisele bom, bota ajudar me toch. Correcto, nos turta e para ajudar outro. Ibi, tanto santo é dia aqui com futebol. Correcto. Wati. Você me tem que chamar para que toque, Wati. Digo. Consumidor pediu no opinião não tá querer. Wati, kubuta, ora kubuta. Tresibu programa dilante, kuta sinta buta, e buta papel de bucuração. Bonota papel riva corrente, ni kuta hende ta siabo. Esse é um curso que o opinião não tá querer. Não tá bisa ta siya, não tá siya, Wati. Até coisa você tá duel me Wati. Porque que era pedir para não juntar bucur para cocar blouse, batendo. Sim, não? Panando não. Mas eu tinha opinião, tinha luz e boa, Wati. Ai, ai, ai. Pero bom preocupar você que vai não. Mas Deus está acompanhando. Wati, basta mi saco bota corda, Wati. E warm-up toernooi, que estava team de FFB. Show Ibi. Bisami. Show Ibi não ata cultura ora tá bistina blau, wa que awe. Blau. Sim, correto. Misa. Sa medo panando ne olhada. Exatamente. Ai, não. Pero bumesa Wati, teste contigo. Sim. Para mira, só tiene que tapar cubo, que hari cubo. Ato nang, me que me lante duele, minta competitivo. Ai, ai, ai. Pero esse é um coisa mundialmente. Bom preocupar a cabeça. Contame que passa. Que torneio? O qual que passa, no tocante de... Que torneio? O warm-up toernooi, com FFB, onde para time não pode começar o warm-up. Correto, sim. Dovete acorde tempo aí, com FFB encabeçado para nosso presidente Lúcio Valentim. Lúcio Valentim e sua diretiva bisa com o warm-up aqui, tá para emocionar build-up, para não por começar a dar uma boa apresentação. Ok. E estava coisa maravilhoso. Estava maravilhoso para sobre o estádio, estava chock full. Ok. Correto? Correto, e sim. ela disse também a palavra que eu aqui. Essa aqui está princípio e está mandando um esquema adem e esquema aqui nós meses que já tem para o campeonato que nós também começar. O aqui é verdade sim ou não? Ou se acaso se comi por minuto para a verdade me quero pedir ende chama bisa. Kuno não tá ganha mita of coi louco mita papia. Ok. Para compreender Wati. Não compreendo, sim. Agora que tá passa Wati? Campeonato tá começar, nós me se nós na regra. Nós me se nós respeito para nós FFB com nosso presidente Lúcio Valentim e sua diretiva. Nós temos que respeitar ele. Então, costame, Wati, não portar também que você vai trazer uma seleção bingo, né? Correndo não, Wati, com um futebol pagado exterior. E coisa também não está bom. E coisa não, me que vai de como também trazer uma seleção bem com uma equipe aqui na Bonaire. Tá quase aí, lá. Minha mente nome, pessoal com minha mente nome Wati, minha Wati, minha nanta acaba comigo. Ok. Minha papia para me pedir tudo é dessa equipe nando. Agora botando você na regra. Não há se coisa na fora de regra. Mas se você se coisa na fora de regra, você está trazendo pânico de nós.
futebol aqui na Bonaire. Ok. Anto bota costame, me querer agradecer o mandatário Daisy Coffee. Mi saco bu por escutar of ko butava dentro do estádio. Passou mi segundo me tá compra de wati, lo qual não ko ba papia, ba queda pidi, te com 50 ienes por dentro do estádio. Tá verdade se of não, 25 por bom, 25 para riba. Tá correto? Sim. Well, ok, to. Tu canta de Daisy Coffee, com mandatário independente, com a BIN stadion para me suar. E bisa não por. O bibia botar povo muito tá carte cora, para motivo que enta mira bom. Bom me satira botar zuairi bombala, bom me se wak bom. Sino, como wak bom, bota dale doloscope até botar carte cora. Bakong bendewati. Ato ikos na ki mita di com falta de 5 luz. Mita bisa tenarador rendi wing clar tabisa. Falta de e não ta mira ora que ta nara. E tabira problema pe futebolista não quanto mais. Pakiko, até cada time é 250 dólares. 2.500. 2.500 dólares. Sim, correto. Well, abo mito puntra. Se com cacafa mande sem. What about the luz não que tá dentro depósito? Gente que possa propone não tem sistema que pone para empurrar-se sair, empurrar-se atividade para não se pagar e luz não, para muito não para mim não mais bom. Lute, me que atende o contesta, danke. Feliciano que bota permitir-me dentro do programa. Batende. Danke da Ibiza Raus. Mas, claro, em verdade, a parte final, que o Ibi expliquei, em verdade, a Rani vem claro que a partida de futebol afetando a partida de futebol de 24.7. Um narrador não bom, que nós tínhamos aqui na Bonaire, seguro. Não tem dúvida. E ele explica também que poste também do estádio está em decadência formal e ele pede, ele cruza o dedo não, para poste aqui nenhum não bem bom. Para sobre a situação de atenção. E a mesa de atenção também, o mandatário também, já, visita o estádio, vai com o Conselho Insular completo o estádio, tu uma nota que o poste aqui mister, barra não, põe outro poste, já, ou busca modo que não, para sobre a oxidação que não está roupa, oxidar acaba, já. Anteconha aqui está responsável para um dado momento seguir praticar um campeonato de futebol, caminho que tinha posto aqui que está representando um peligro para sobre não lubidar, ora costa oxidar, bom com está para dentro, já, bota virar para fora, bom para dentro com está putri, já, pecona aqui não binha bom, já, porque se cona aqui binha bom, se não toque futebolista, jos parende, já, jos parende. Pero all be all, mandam piti. Sim. Algo assim. Então, aí, nós espera que o coisa aqui tá traz uma solução para não. Já passar a buscar poste para o estádio, a buscar luz para o estádio. Não se entende nada mais, não se entende que a companhia manda coisas não. Mitara chega Bonaire, mitara que está pegando a colchão, começar a pagar aqui, começar a pagar torno. Não se entende que paga, ou que assim paga, mas se apaga, na sala, que me notificar que o Bonaire não apaga, já? Então, eu que tu vai não sentir que problema de luz aqui na Bonaire. Ainda não tinha recibo aqui na, já? Quando eu dirigi, já? Recordatório, herinnering, para a Federação de Futebol Bonaireano, Caia Grande, já? Então, é tabisa que
Esta fecha 22 de oktober 2019. Esta bisa geachte heer mevrouw. Hieraan geven we u een overzicht van de openstaande posten, waarvan de overeengekomen betaaltermijn inmiddels is verstreken. Ja? We verzoeken u deze specificatie te vergelijken met uw eigen gegevens en ons het verschuldige bedrag per omgaande te doen te komen. Mochten uw betaling en dit overzicht elkaar gekruist hebben, kuna cruisauto seba paga, nantasa of na cruisauto kuna man de rekening, dan verzoeken wij u dit overzicht als niet verzonden te beschouwen. Consideratie aqui como nulo mandamento die parte die rekening aqui, met een rekening ku seguro tem mais dan die stadion denje, Masten Stadion, kuta suma ja suma de $351.796,95 dólares. Ja, e te nós não temos nada mais, ja, que compara de bestelling aqui com a assim na Unique Lights, ja, caminho com o mestre Rabini para reemplaçar luz do estadião de praia. Que tu vai rekening aqui na, fica nós mesmos nós poder aqui na, caminho com nanta cobra $351.796,95 e nada ainda. Nada de luz, nada de poste, nada. Hasta regulatório na manda herinnering. Tu não pode aqui não? Herinnering, net, que o botinho paga. Então, nada. Ja? Há surgiu problema mais bestial mesmo entre o deputado Kroon e o senhor Benoliana. O Bena bisa e não está paga. O que não sabe, o não está responsável para pagar a coisa que não sabe dizer. Ja? Hasta passou uma discussão mais rabia mesmo, bani douana cantor entre Benoliana e o senhor onde está bem? Senhor deputado James Kroon. Pero tem nada por conta bastante. Tem nada não vai pagar. Luz está trabalhando atrás no estadião, posto dentro de decadência. Não sinta a hora. Dentro da vista não se chama Sinta Mira. Mas tanto Norwin Concepção Wilma cabe chega. Então chega aqui significa que é hora da meta chega belta de embate. O nosso programa termina, mas o nosso programa do televisão. A chivela vai de grande, vê? Vai de grande. Teia de grande. Não se vai cortar. Para nós vai que nós caçam comercial, mas claro. Caçam comercial está na caminha, na lubida amanhã que Deus quer. Uruguai rearem com, ai Deus, salva-se quem pueda, para quieto. El Tigre Transport, decíamos feliz tarde, no olvidar como bastante, como pide acerca del Tigre Transport. Calicia Latina também que carina bom fresco, também decíamos feliz tarde. E começa a ver dia dalbo sopi mondongo. E no mondongo, tum. Nada, tá todo dia dela sai mondongo, sai mondongo. Blief? Assim, se você olhar ver, sopi mondongo. Ando com pata de gente com hueso branco. Merda banana. E banana me sei desse. Primo bully, bate né? Bate também dá com banana. Assim banana. New World Supermarket também tem conosco também. Cerca Long Chun Chang Seng, Chinês Sing Seng, que dá bom surtir. New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies com Mitsubishi Ford e também Hyundai, modelo 2021 cabia. Passou aqui dump truck de Hyundai e flatback também, com a cabine recebi. J.C. Herrera, com o Amstel, Heineken, Vita Malta Amstel, começa J.C. Herrera completo, irmão. E não olvidar para Amstel Bright e também Zulia, e também Ponche Onaire. Napa Autoparts, tu pieza para autos, para platina condensa, beren puntias, tu costa para auto, Napa Autoparts, mas claro. E o uma maneira que é tremendo ferro Valspar, é ferro que chega e pega, e sempre vai começar Valspar. É tremendo ferro aqui, que está hopi usar aqui na Boneiro. E não tem opicos e hardware aqui, que chama Weima Boneiro. Ela bem paqueda, com o asfalto na cabeça, nada para baixo da cabeça, lá para assim, de Weima Boneiro.
Special Security Services também, para essa segurança completa de casa, de edifício, já, de apartamento, de Special Security Services. E loterias Pavo Real caminha sempre para um ganador, 10 cantores número Ron Boneiro Plama, para dar fácil, é de loterias Pavo, até Pavo Real. Vamos achar rincón para botar tremendamente tranquilo, suavecito, despacito, de 50 carreira de auto, tanta gente para de rei para pump, botar pump tranquilo na pump station rincón. Fábrica de bloco Valentina, pendiente para uma machine grande para chegar Boneiro, para começar a esculpir bloco, 2.000, 3.000 blocos para dia. Fábrica de bloco Valentina também bem grande. Punta Blanco, checa no farm, para mais tierra, mais duche no mundo. Então, podemos como na Punta Blanco, checa no farm, se lá tomar na vincha de Punta Blanco, checa no farm. Auto 7 bem veículo Honda, Chevy, Suzuki também, Isuzu. Auto 7. Pam, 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 sali, caia bambalia. Não, nós também Auto 7, sim, é ritmo aí. Chega Auto 7, Wake Honda, Chevy, Suzuki também, Isuzu. Bonara Belders bem veio. Cação da Bontra, cação da tremendamente net, esse não é nada lá no caminho de New Amsterdam. Bonara Beldas BV. Quitter, para tour have equipment, como de terreno, perpet sem pet, Quitter. E também tem um fan store, começa para tour, e costam que você ter personal, de próprio uso, costam que você para casa. Na tum fan store batalha não. Não dá o que tem porta ventana alumínio não, não dá isso aí. E nós treia também, legal Ingrid com Ruth, mas estava por boa sorte a ver na nós treia. Se logo Ingrid com Ruth, ron para não dar ninguém contra o número. Wilke NV, começa para betão de qualidade, bloque, clenco, se que Hunter será mas está santo pieda arroz, tur Hunter tinha para boa. E também não sei onde cria bom, para tudo comida para bestia, cachorro, puxi, cabai, cabrito, carne, flamingo, gente hora assim tem. Não. E também nós temos também pato, cães, vamos perder, tudo está aqui na calacuna, tudo não tem comida para dar. E também nós temos também de constante, bem vezes, que a lixa vamos setar para ver se é eficiente, ver se não tem essa tique água, não de água subir, não de não, água subir, já? Então, eu ver se não tem só tique água, constante bem feito em babo. 780-0015 no telefone e não tem veneno também para matar tudo on kruiden que cresce de mocurar o último tempo daqui. Mala se não se eten, mala se is het alles goed douche? Ja, se não se eten vrijdag, zaterdag en zondag. Oh God, zeg die bami, die nasi en die roti en die maximati, de gestoofde geit en die gestoofde kip. Hallo, goed. Ja, sambal, ja, die pika. Oelek. Ja, die pika. Ja, die pika, ja. Oh, 782-586 no telefone. Malas. Caia cacique na norte dessa linha. União Minimarket também, se é a Patrícia, se não é a Patrícia. Na União Minimarket, ou pensa que não consegue não. União Minimarket. Não consegue fresco, bom apresentar, net apresentar patia, milão, papaya, anassa, tudo consegue bom apresentar. União Minimarket. E também nós temos Smile. Se que vai na caminho de Bailac, igual com esse lindo guardado, vem comer duche na Smile. Keep smiling, amor. Para que, tombo? Bom banana, muito boa comida, bom mesa, bom piscar, bom tu coisa la plancha que botar aí nana, mira aqui, bom cabrito estobá. Para que, tombo? Mas a duche mesmo bota passa, se que igual com excelência, não vou drenta o bailar com poeira, não vou manrobes. E também multiposto Toshiba NV, para imaginar de sacar cópia sofisticada com a Toshiba Lexmark que também rico. Casa de música boleriana, assim, eu toco drum, fez 6 anos. E também, nós temos também de Rock Solid Choice, que está Walter Valverde, com o Val Green. Tremendo companhia que está bem de Texas. E também top de granito. Top de granito. Essa aqui está Val Green. No telefone? 010413 para Walter Valverde. Aqui é algo bonito para nós vai finalizar nosso programa e mais claro, agora vou subir um vídeo outra vez. Vou subir um vídeo de Caia Marwen. Esse aí está dentro da parada. É de som? É um dia de som. Vai virar ele? Não, vai virar ele. Não, nós passava um pedido de vídeo, vou mirar tá com tá sociedade que tem
aqui na Bonaire, coisa bestialmente marros. De sushi, Sushi, mesmo. Yeah. Até diz para você aqui, para você como não está wega, romano. Yeah? Como não está sendo net nada que tu vai. Isso sabe aqui. Tem aqui. Na upida aqui, né? Essa aqui Tracaia Maroei. Caminho com mais comida aqui na quanto de cadáver de auto não tem dentro um barrio. Tempo bom de com caminho com ele tá piba chonang. Não tá wega, já? Que tu vai aqui na Caia Maroei para mira. Que não está assim com auto piba. Essa aqui não tá passando. Caminho para dentro lata tira vista para dentro. Aqui com auto piba tá assim. Dentro um barrio caminho com ele tá piba. Awe kota Jamas 23 de fevereiro 2021. O mais que na mês, já? Aqui com auto biota assim que nana, o padenga e nana, o parte para trás, Santana auto completo aqui na terra agora. Governo, handhaving, que dia? Hasta quando tenho aguanta suportar tanto suciedade assim na terra agora? Auxílio! Essa aí nós terminamos nosso programa também com o vídeo com nossa panela. Tchau e até amanhã com o Deus Poder. Mula, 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 mula,
a botacinha, e junto nos tacanabay dilante, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca, otra poquita, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca, otra poquita, a mi tacinha, a botacinha, e junto nos tacanabay dilante. Oyente, boa tarde. Bom menino, de uma tradição e traz notícia para o dia 23 de fevereiro. Maneira não está, nós a começar com o nosso programa via televisão, 3 plataformas, aqui na Bonaire, natural, Voz de Bonaire 94.7, e também na live stream de Facebook e também YouTube, que está www.vozdebonaire.com. E nós passamos também diretamente via Dutch Caribbean TV aqui na Bonaire, com a plataforma de Telbo. Mientras na Corsão, então passa via TDS, iFlow, Ruba, Setar e na St. Martin WTN. Agora nós tivemos outro experimento que nós esperamos que ele saia bom na qualidade e tudo. Nós também temos como invitado a senhora Atje Kuiken de Holanda, que é membro de PvdA, é da lista PvdA, então ele está naturalmente que será conhecido, será mais conhecido como pueblo bonaiano, pueblo de Antillas, para sa que o dia 19 de março, hora da eleição, que é também um candidato à lista de PvdA. Nós também buscamos aqui conexão com ele, para também meeting de Zoom, via de Zoom, que nós por conversar com a senhora Atje Kuiken. Agora aqui nós estamos mandando Zoom meeting, que password e naturalmente ID de Zoom, e também para subir diretamente riba ECI, e com ele nós também conversar. Naturalmente, nossa conversação com ele também dirigir com PvdA da mira Isla do Caribe, e muito em particular Bonaire. Nós damos em linha grande que nos pergunta básica que nós também fazemos, segundo o programa de desenvolver, nós está papia de mais em detalhe com ele. Onde pergunta tão grande, naturalmente, que nós que fazemos com ele, tá que nós mostramos com uma economia forte, é muito importante para o bem-estar de cidadãos na Bonaire. Nós temos uma boa economia que pode criar trabalho, que pode criar entrada duradoura, que pode criar trabalho duradouro, que pode criar entrada salário justo, que é mais importante para o cidadão. E nós estamos mostrando também que, mientras nós estamos vivendo em uma isla, está assim, nos custos de vida e custos de fazer negócio alto. Tendo em conta que nós precisamos importar coisas de fora, nós temos que produzir corrente contra preço água alto, vou comparar também com a isla na Wadden, na Holanda, com a isla de Terschelling, com a atividade de coisa, Schiermonnikoog, Oog, etc., que também não está pegar, com a terra firme, que também tem arreglo especial. Também se nós que podemos com esta mira nossa economia desenvolver, caminho que nós não trato preferencial, baseado no artigo 132A da Constituição holandesa. E naturalmente, seguro, como partido laboral, nós vamos atender assunto de pobreza na nossa isla, caminho com o acordo com a Serra na caminho para 10 partido lang, este governo de Reino e governo de Bonaire afirma um acordo em qual avisa que o Bonaire ganha nível de provisão social, adquirem AOV, mínimo loan, etc., que é aceitável de Holanda. Nunca, não há ienes aqui concretamente, agora que a discussão está, e nós estamos com PvdA, lo pensa de BCI, e muito particular, mínimo social, sueldo mínimo, e natural, adquirir na Coutinho e não. Nós temos contato com ele, esta sai uma mita mire. Arriba já. Ok, entretanto, nós temos contato com a Atje Kuiken, a brief. Bom dia. Ok, esta missa bom dia. Bom dia, Atje. Welkom. Bom dia. Bom dia. Hoor je ons goed?
Ja, ik heb ook een deel kunnen verstaan, maar helaas nog niet alles. Nee, precies. Oké. Ik heb dus gezegd dat jij onze gast bent. Je bent op de lijst van de PvdA. Die gaat deelnemen aan de komende verkiezingen. En dat je jezelf wil voorstellen aan de bevolking van Bonaire met name, maar ook van de Antillen. En dat ik vooraf een tweetal vragen heb gestuurd naar jou in hoofdlijnen, waar het interview over gaat. En natuurlijk gaande het gesprek zullen we ook in meerdere details treden. Zeker. Oké. Nou, dan steken we meteen van wal. En de eerste vraag naar jou toe is wie is Atje Kuikens? Goedemorgen, bon dia allemaal. Bij ons is het al iets later. Fijn dat ik even bij jullie in de uitzending mag zijn. Mijn naam is inderdaad Atje Kuiken. Ik ben 43 jaar, ik heb een dochter van 10. En ik ben Kamerlid voor de Partij van de Arbeid in de Tweede Kamer. En ik sta weer op de lijst voor de Tweede Kamerverkiezingen die bij ons op 17 maart plaatsvindt, op plek 4. En ik ben woordvoerder op het terrein van Koninkrijksrelaties. Dus met andere woorden woordvoerder voor Bonaire, Saba, Statia als Aruba, Curaçao, Sint Maarten. Dat heb ik in de afgelopen 4 jaar gedaan. En ik hoop dat in de komende 4 jaar weer te kunnen doen. Omdat het belangrijk is dat we als landen en als gemeenten en eilanden goed samenwerken. Prima. Maar je zit nu momenteel niet, je maakt geen deel uit van het kabinet Rutte. Nee, bij ons is het zo dat je hebt ministers en je hebt staatssecretarissen. En staatssecretaris Knops is verantwoordelijk vanuit het kabinet. En ik ben een van de 150 Kamerleden. En wij hebben allemaal aparte commissies. Dus we hebben een commissie voor gezondheidszorg, we hebben een commissie voor wonen, we hebben een commissie voor landbouw. Maar we hebben ook een aparte commissie die echt gaat over het Koninkrijk en wat daarin samen belangrijk is. En ik ben een van die Kamerleden die ook in die commissie zit. Ik doe ook andere onderwerpen. Ik doe ook veiligheid, justitie, zorg. Maar ik ben ook woordvoerder op het terrein van Koninkrijksrelaties. En omdat ik dat ben, proberen wij als commissie ook 1 keer per jaar naar jullie af te reizen. En ik ben dus voor mijn werk al een aantal keer op Bonaire geweest, maar ook voor vakantie. Prima. Laten we even een korte terugblik doen en met jouw ervaring als woordvoerder Koninkrijksrelatie, met name op de afgelopen 4 jaar. Heel kort, hoe heb je dat ervaren? Een paar dingen. Ten eerste, jullie wonen en leven op Bonaire en ik kom er natuurlijk 1 of 2 keer per jaar naartoe. Maar het kost echt wel tijd om goed te begrijpen wat er voor jullie op het eiland belangrijk is. Waar jullie bewoners tegenaan lopen. De cultuur, jullie kennen elkaar onderling allemaal. En dat geldt voor mij natuurlijk niet. Dus het kost echt wel tijd om elkaar een beetje te leren kennen. Om elkaar een beetje te begrijpen. En ook te snappen dat Den Haag weer heel anders is dan Bonaire. Dus dat is 1. 2, hebben we wel geprobeerd om zo goed mogelijk samen te werken. Omdat we natuurlijk zien dat er veel dingen voor de bewoners van Bonaire echt nog beter kunnen. Dat dat ook een plicht is die ik voel, omdat het een gemeente is van Nederland. En natuurlijk het afgelopen jaar was het in ons deel van Nederland rampzalig met de corona. Maar dat gold voor jullie natuurlijk ook ontzettend. Dus ik heb gezien hoe hard er op Bonaire is gewerkt, hoeveel vooruitgang er was geboekt, ook om zo goed mogelijk om vooruitgang te boeken, economische voorspoed ook te boeken. Maar dat het wel echt ongelooflijk ingewikkeld is gemaakt, nu ook met corona en alle ontslagen en mensen die nu geen inkomen hebben, op heel weinig inkomen. Dat gaat me wel aan het hart, moet ik zeggen. Prima. De toekomst is natuurlijk, ligt voor ons en daar gaan we voor. En natuurlijk waar verbeterpunten nodig zijn en nodig geacht worden, zullen we aan toe werken. En wat minder goed was, zullen we proberen beter te maken. Nou, we beginnen met een land, die dus, of een eiland, een gemeenschap, die dus natuurlijk vooruitstrevend wil zijn en het welzijn en de welvaart van haar bevolking voorstaat. Die moet een sterke economie hebben. Nou hebben wij dus het probleem dat wij wonen op een eiland, te vergelijken met een van jullie Waddeneilanden. En dat brengt natuurlijk meer
nadelen met zich mee, naast de voordelen natuurlijk. Maar ik wil het hebben over, met name, onze economie heeft te kampen met een hoge cost of doing business. We moeten veel dingen importeren, dure elektriciteit en water. En dat moeten we allemaal dragen met ons 20.000 man die op het eiland woont. Hoe denkt PvdA dit aan te kunnen pakken? Omdat wij ook gebruik kunnen maken van het differentiatiebeginsel dat neergelegd is in artikel 132a van de grondwet. Die is juist daarvoor gemaakt. We kunnen niet alles 1 op 1 overnemen. Hoe denkt de PvdA dat aan te pakken? Nee, dat klopt. Bonaire is echt een gemeente van Nederland. En gelijktijdig is natuurlijk de schaal en ook de afstand en het gebied waar jullie in leven is natuurlijk heel anders dan wij hier in Nederland. Dus ik denk dat je ook met die bril naar Bonaire moet kijken. Ik denk dat het ook het nadeel van Bonaire is. Jullie zijn fantastisch als het gaat over toerisme. Maar daarin natuurlijk ook heel erg afhankelijk van wat gebeurt er in Nederland, wat gebeurt er in Amerika, wat gebeurt er in andere landen. En daarmee ook misschien wat eenzijdig. Dus ook daarin zul je in moeten zetten op duurzaam toerisme. Maar ook kijken of je wat dingen kunt doen op het terrein van landbouw. Energievoorziening die eigenlijk gewoon helemaal uit wind, water en zon zal moeten bestaan. Maar voor de rest denk ik dat we ook vooral heel erg naar moeten kijken dat je sommige dingen niet opgelost krijgt op die kleine schaal. Als ik alleen al kijk naar internet, er zijn niet veel providers die op Bonaire ruimschoots willen investeren. Dus zul je samen met Nederland moeten kijken hoe je die kosten omlaag brengt. Als je kijkt naar internetbankieren, hoe ongelooflijk belachelijk duur dat is. Of dat je van bepaalde voorzieningen ook geen gebruik kan maken, omdat je bijvoorbeeld ook PayPal betalingen niet mag accepteren, onder andere vanuit Amerika. Dus zul je veel meer moeten kijken van wat heeft Bonaire heel specifiek nodig voor inwoners, voor ondernemers en ook veel meer vanuit die bril naar moeten kijken. En een laatste voorbeeld misschien, vind ik ook altijd wel een heel treffend voorbeeld, is jullie openbaar vervoer. Ik bedoel, wij zelf stappen in de trein en dan ik woon zelf in Breda, ik werk in Den Haag, dat is een uurtje met de trein. Nou, dat is natuurlijk heel makkelijk. En daar kan de Nederlandse spoorwegen kunnen daar nog een boterhammetje aan verdienen. Maar voor jullie is natuurlijk vliegverkeer essentieel. Je moet gewoon naar de andere landen en naar de andere eilanden kunnen vliegen. Ja, als je dat alleen maar vanuit een businessmodel, een ondernemersmodel bekijkt, dan is het voor niemand meer betaalbaar. Terwijl je gewoon je familie op moet kunnen zoeken, medicijnen gewoon opgehaald moeten kunnen worden. Dat is natuurlijk gewoon heel anders. Nou, dan moet je dus accepteren dat je daar voor een deel ook subsidie tegenaan zal moeten zetten om openbaar vervoer, wat dus vliegverkeer is, of op een andere manier van transport, om dat mogelijk te maken. En daar merk ik in de afgelopen jaren dat ik en mijn collega's daar wel van zijn overtuigd. Maar we merken wel dat we het lastig vinden om dat ook goed tussen de oren te knopen van de minister. Omdat zij zegt, maar dat kost ons geld. Ja, dat kost je geld, maar dat is gewoon openbaar vervoer. En dat is gewoon een basisvoorziening. En dat moet je gewoon regelen voor de mensen. En dat moet je dus ook regelen voor de mensen op Bonaire. Dus vanuit die bril moet je denk ik kijken naar de bijzondere positie die Bonaire als gemeente binnen ons koninkrijk heeft. En veel meer vanuit een eilandsgedachte denken. Hetzelfde, terecht maken jullie af en toe vergelijking met Texel. Ja, dan kun je ook niet zeggen we halen de veerboten uit. Want dan komen mensen gewoon niet meer van het eiland af. Precies. En dus dat moet gewoon gebeuren. En als ik nog anekdotisch als laatste mag. We probeerden altijd over en weer werkbezoeken te doen. Dus het laatste idee dat we hadden, maar dat ging toen niet door de coronacrisis, wilden we de mensen vanuit jullie bij ons op werkbezoek laten komen. Dat wilden we dan ook op Texel houden. Zodat we ook veel meer van elkaar zouden kunnen leren van wat betekent het eigenlijk op zo'n klein eiland, zo'n kleine schaal. Wat zijn de verschillen, wat zijn de overeenkomsten en hoe kunnen we ook daarin van elkaar leren, zodat wij ook beter van elkaar begrijpen wat er wederzijds nodig is voor de economische groei van Bonaire. Maar goed, je gaat nog wel een paar vragen stellen. Ja, zeker weten. Aansluitend waarop je dat stelt, heb ik dus een paar vragen naar jouw gedachtegang erover.
met de nieuwe staatkundige structuur hebben we dus een situatie gecreëerd op Bonaire of in de Cariben, waarbij 3 eilanden die op 10 minuten vliegafstand van elkaar liggen, moeten werken met 3 centrale banken, 3 douanegebieden, 3 munteenheden. Het is van de zotte. Zou PvdA willen steunen en zich in kunnen spannen dat bijvoorbeeld een vrij handelsverkeer zou kunnen ontstaan tussen deze 3 eilanden, waarbij de invoerrechten met name dus opgeheven wordt, zodat we dus ook een grotere afzetmarkt hebben. Ik bedoel, het is toch te gek dat we met soms ongeveer bijna 340.000 man alleen maar met 20.000 man onze markt moeten bedienen. Hoe denkt PvdA erover? Nou, dat zijn zeker zaken waar je gezamenlijk naar moet kijken. En ook de hoge invoerrecht is echt wel een probleem. Ook waar de ondernemers en de gewone Bonaireanen natuurlijk nu heel erg tegenaan lopen. En ook op de andere eilanden. Dus ik denk dat het heel goed is als je kijkt hoe kun je die afzetmarkt onderling aantrekkelijker maken. Hoe kun je het vervoer makkelijker maken, transport makkelijker maken. En ook dat je minder daaraan kwijt bent. Nou ja, en ten tweede zijn jullie natuurlijk hard bezig ook als Bonaire om te kijken hoe je meer zelfvoorzienend kan worden, ook in je eigen vervoer, transport en landbouw. En ik denk dat dat allemaal ontwikkelingen zijn die heel goed zijn. Dus het is een. Dus ja, ik denk dat het heel verstandig is om daar gezamenlijk naar te kijken wat we daarin zouden kunnen betekenen en in ieder geval niet in tegenhouden. Ja, een ander punt van de kleinschaligheid, dat gebruik ik zelf altijd. We zijn een eiland, maar we moeten ons gedragen als een land. We hebben onze eigen luchthaven, eigen zeehaven, eigen ziekenhuis, noem maar op. Dat natuurlijk ontzettend kostenverhogend zijn. Maar aan de andere kant kunnen wij als 20.000 man niet zoveel geld opbrengen in het laadje van de eilandsgas om dat te kunnen dragen. En we hebben dus in de laatste 10 jaar toch kunnen merken dat vanuit Den Haag heel weinig, althans als ik het even kan analyseren, heel weinig begrip is geweest om bijvoorbeeld die vrije uitkering wat hoger te stellen, wat bij te stellen, zodat we die kosten kunnen dragen. Zoals ook bij jullie kan gemeente Lutjebroek even aanklokken bij gemeente Breda, om daar de ambulancedienst. Wij kunnen niet de ambulance van Curaçao hier naartoe halen. Nou, hoe moet je dat zien vanuit Den Haagse bril? Ja, laten we het eerst van de positieve kant bekijken. Als ik zie wat jullie allemaal in staat zijn om als een kleine gemeenschap met elkaar te doen en weg te zetten. En nu ook weer begonnen met bijvoorbeeld het wegzetten van vaccins, wat natuurlijk ook een hele operatie is. Dus ik vind, weet je, dus we zijn af en toe we zijn af en toe kritisch, maar gelijktijdig zie ik ook hoeveel er goed gaat en hoe hard er gewerkt wordt als het gaat over onderwijs en om zorg, om het allemaal goed te doen. Dus dat is een compliment. Dan is jouw vraag specifiek over het sociaal minimum en hoe we daar als Nederland naar kijken. Nou, er wordt nu al jarenlang gestreden om in ieder geval te komen tot een sociaal minimum. Dat is niet altijd eenvoudig geweest. Niet alle politieke partijen wilden dat. Dat is er nu uiteindelijk wel gekomen. Er is ook een onderzoek gekomen. Het sociaal minimum is ook vastgesteld wat het zou moeten zijn. Maar het is nu natuurlijk nog niet voldoende. Want veel mensen leven toch nog onder wat we acceptabel vinden, echt nog in bittere armoede. En dat zal moeten veranderen. De laatste keer toen wij als commissie vanuit Nederland op Bonaire op bezoek waren, zijn we ook op uitnodiging bij een aantal families op bezoek geweest die van de onderstand moeten leven. En die hebben ons ook, nou dat is heel dapper en ook heel moedig, hebben ons ook laten zien waar ze van rond zouden moeten komen. Waar dat op berekend is. Ja, dan zie je gewoon, als je ziet wat mensen kwijt zijn uit huisvesting en eten, dat het gewoon echt niet te doen is. Dus dat moet echt verhoogd worden. Dus zal PvdA zich inzetten om dat punt op de agenda te behouden in de volgende kabinet? Zeker. Dat hebben we zeker als jullie meedoen, bedoel ik. Ja, als we meedoen, zeker. Maar ook als we niet meedoen, blijf ik me daarvoor inzetten. Dus we hebben er eerst al heel hard voor gepleit om in ieder geval onderzoek te doen en vast te stellen. Afgelopen periode hebben we voortdurend het kabinet op aangedrongen om het sociaal minimum te verhogen. Gewoon omdat dat moet. Niemand wil in armoede leven.
Niemand wil zijn of haar hand ophouden. Iedereen wil een eigen onderhoud kunnen voorzien. En dat kunnen gewoon een aantal mensen, een flink aantal mensen op Bonaire gewoon nu niet. En zeker nu niet tijdens de crisis. Dus daar wil ik me heel hard voor strijden. Een tweede punt, als ik dat mag noemen, is niet alleen maar het sociaal minimum. Maar dat is ook iets waar we afgelopen jaren heel hard op ingezet hebben. En wat ik ook al benoemde een beetje, is dus die lastenkant. Weet je, als de woningen zo duur blijven, als internet zo duur blijft, als elektra zo duur blijft, en dan kunnen we het sociaal minimum heel hard omhoog schroeven. Maar dan helpt dat natuurlijk maar een klein beetje. Dus volgens mij moeten we als Nederland en Bonaire, of ons deel van Nederland en Bonaire samen optrekken om zowel de inkomstenkant, dus het sociaal minimum omhoog, en de lasten omlaag. Want alleen op die manier kunnen we armoede bestrijden en kunnen we heel belangrijk de kansen van kinderen vergroten. Want dat vind ik toch wel het allerbelangrijkste. Dat zij gezond en veilig op kunnen groeien en op een prettige manier naar school kunnen gaan. Want dat is uiteindelijk ook echt heel belangrijk voor het eiland. Hè? Kinderen die goed en veilig opgroeien en goed opgeleid zijn, die zijn uiteindelijk ook heel goed voor de economische toekomst van jullie eiland. Eén manier om dus aan te sluiten op ditzelfde thema. Één manier van armoede bestrijden is natuurlijk ook werken. Maar daar moet werken ook lonen. Nou is PvdA bij uitstek één partij die dus de arbeiderskant, de arbeidsmarkt wil bedienen zo goed als mogelijk. Een aantal jaren terug hebben jullie zoals ik dat heet, de grote stap gedaan en de minimumlonen verhoogd tot een tientje. Dat heet nu de tientje. En nu willen jullie dat weer doen. En terwijl op Bonaire nog steeds wij zitten te sukkelen met een minimumloon dat heel laag is. Maar bovendien ook geen flankerend beleid hebben. Met subsidieregelingen voor, zo noem je de huursubsidie en anderzijds. Maar ook die omlaag gaan van de kosten van levensonderhoud. En dan kun je ergens elkaar tegenkomen. Zal PvdA heel positief staan tegenover een forse minimumverhoging op Bonaire? Zeker dat die hoger komt te liggen dan het sociaal minimum. Want je kunt wel het sociaal minimum omhoog schroeven, maar tot 2 jaar terug was zelfs de minimumloon minder dan het sociaal minimum. Die is dan ondertussen gelijk getrokken, maar dat loont ook niet. Ik bedoel, als ik dezelfde onderstand zou kunnen krijgen als een minimumloon op het werk, dan neig ik thuis te blijven. Want ik verdien hetzelfde geld namelijk. Nou, volgens mij geldt het voor heel veel mensen niet. Maar omdat werk is natuurlijk meer dan alleen maar inkomen. Het is ook gewoon zinvol bezig zijn en je collega's en trots zijn op wat je doet. En met plezier vervolgens weer thuiskomen. Maar dat werk moet lonen natuurlijk. Ik bedoel, als je niet van je werk kunt rondkomen, ja, dan blijven we met elkaar in een probleem zitten. En mensen die geen inkomen hebben of voldoende inkomen, kunnen ook geen boodschappen doen. Precies. Kunnen ook niet investeren, kunnen niet aan hun huis klussen, kunnen geen kleding kopen voor hun kinderen, kunnen niet bij de supermarkt eten gaan halen. Dus het helpt ook voor het algemeen welvaart van een land en een eiland, om ervoor te zorgen dat mensen ook echt met een fatsoenlijk basisinkomen rond kunnen komen. Met een fatsoenlijk inkomen ook uit werk rond kunnen komen. Bovendien is dan de koopkracht zodanig laag dat het ook de economie niet ten goede komt. Precies, dus dat is wat ik bedoel. Dus jij zegt het nog korter, maar dat is wat ik bedoel. Hè? Dus op het moment dat je geld hebt om uit te geven, daarmee komt de koopkracht ten goede en ook het geld. En daarmee ook de economie. Dat hebben we in Nederland natuurlijk ook laten onderzoeken. Want in Nederland krijgen we ook elke keer dat kritiek. Want het gaat nu van een tientje, willen we het naar €14 omhoog brengen. Dus het is dat zijn best een aantal stappen. Maar daar wordt ook voortdurend discussie gedaan. Terwijl het gewoon uit economische onderzoeken blijkt dat een hoger minimumloon uiteindelijk gewoon goed is voor je welvaart. Om even vergelijking te trekken, ik wil je niet onderbreken, maar even vergelijken. Jullie hebben een tientje. Wij hebben het hier, als het omgerekend, hebben we maar €4 per uur, hè? Ik ben me daar... ik wist het niet exact, zal ik heel eerlijk zeggen, maar ik ben me ervan bewust dat dat in geen vergelijking met elkaar is. Dus dat wist ik wel. Ja, ik wil natuurlijk niet appels met peren vergelijken, omdat je dus dan niet dezelfde situatie hebt. Maar als je de situatie vanuit de situatie zelf bekijkt, met 30% mensen die onder de armoedegrens leven, en dat tikt wel aan, hè? En dan krijg je dus geen zelfrealisatie van mensen, want ze moeten elke keer
gewoon zien hoe het rond te komen. En je krijgt ook een grote zwarte markt, waar mensen dus zwart werken. Dat is ook niet gezond voor de economie. Nee, ik ben het heel erg met je eens. Dus ik ben me van bewust dat dat minimumloon veel lager ligt. Ik ben me ervan bewust dat de onderstand ook veel lager ligt bij ons. Dat wisselt natuurlijk wel een beetje per persoon. Dus vraag het me niet om het exact nu voor je voor te schotelen. Maar we hebben de bedragen toen gehoord toen we bij mensen thuis waren. En dat waren soms stelletjes. Maar ik had bijvoorbeeld met een dame, iets meer op leeftijd was ik op bezoek. Dus ik ben daar wel van geschrokken. Ja, maar zo'n voorstel vanuit deze kant zou wel kunnen rekenen op de steun. In ieder geval na een gedegen studie van PvdA. We willen een einde aan armoede. We willen zorgen dat mensen gewoon zelf rond kunnen komen. Dat ze niet afhankelijk zijn van voedselpakketten. Banken en zo, ja. En dat is belangrijk. Want ik had, ook staatssecretaris Knops was natuurlijk ook op het eiland om voedselpakketten uit te delen. En dat klinkt lief en sympathiek, maar uiteindelijk wil natuurlijk niemand dat. Ik bedoel, niemand wil te bekend staan als zijnde van ik leef in armoede en kijk mij eens. Ik bedoel, uiteindelijk wil gewoon iedereen voor zichzelf kunnen zorgen en gewoon naar de supermarkt kunnen gaan om een lekkere lunch te kunnen maken voor je kinderen. En je gewoon in een huisje kunnen wonen. En dat wil ik en dat wil iedereen. Ja, en zou dat politiek Nederland in de verlegenheid brengen als dat, waar we het nu over hebben, dat zo'n rijk land toch niet in staat is gebleken in 10 jaar toch de zaak zodanig op te trekken dat we hoe zeg je dat, een humaan bestaan hebben kunnen garanderen voor deze 3 eilandjes? Nou ja, ik heb wel het idee dat het op Bonaire nu langzamerhand wat beter gaat. Ook omdat de politiek doet ook echt zijn best. Maar het is niet zo dat wij heel hard op onze borst mogen kloppen dat we het allemaal zo goed hebben gedaan. En dat geldt voor Bonaire, maar dat geldt natuurlijk ook voor Statia. Ja, precies. Statia zou ook. Ja, want als ik zie met hoeveel lawaai daar bestuur is overgenomen en wat daar vervolgens is gerealiseerd. Nou, vind ik bedroevend. De wegen die nog steeds niet zijn aangelegd, dat duurde allemaal verschrikkelijk lang. En dat het niet makkelijk is, dat snapte iedereen. Maar dan mogen wij hier en daar ook wel wat bescheidender zijn. Dus nee, we zijn niet overal trots op. En het feit dat er nog steeds heel veel gezinnen en ook kinderen in armoede leven op Bonaire. Dat vind ik, dat mogen we ons allemaal aantrekken. En moeten we echt zij en zij voor blijven strijden. En ik weet dat de politici op Bonaire dat graag willen. Maar weet dat wij dat in de Tweede Kamer ook echt willen. Ook al wonen we niet dichtbij, het voelt wel dichtbij en we proberen daar echt ons hart voor te maken. Ben je van oordeel, als we toch even op de economie blijven, om dus meer investeringen te proberen binnen te halen op Bonaire, natuurlijk gezonde investeringen, dat er toch iets moet komen dat wanneer bijvoorbeeld Nederland op handelsmissie gaat, met name hier in de buurt in Zuid-Amerika, dat ze dus ook een beetje, niet formeel, een soort plicht bestaat om mensen vanuit onze handelswereld mee te nemen. En om daar ook te laten zien wat Bonaire te bieden heeft aan investeerders? Absoluut. Ik vind sowieso, laten we ook beginnen bij onze kant. Hè. Als wij in Den Haag beslissingen nemen over Bonaire, dan zou het ook goed zijn dat er inspraak komt vanuit jullie bestuurders, politici, ook bij ons. Zodat het niet alleen maar afhankelijk is van wat wij beslissen, maar dat het ook echt inspraak is. En andersom ook, als wij jullie kant uitgaan en we gaan op handelsmissies, neem alsjeblieft mensen van Bonaire mee of de eilanden mee, want dat kan alleen maar helpen. En dat geldt in brede zin. Kijk, Bonaire weet heel goed dat ze de economie ook moeten verbreden. Hè? Dus niet alleen maar duurzaam toerisme, ook kijken naar landbouw of andere onderdelen. Ja, wij hebben als Nederland maar we hebben ook wel redelijk wat kennis. Dus laten we daar vooral in samenwerken en die kennis ook gewoon beschikbaar stellen. Prima. Dus dat gaat over internationale contacten, dat gaat over netwerken, dat gaat over internationale handelmissies. Dus zowel bij jullie in de regio, maar voor mijn part ook naar China als dat helpt. Hè? Ik doe maar even een dwars daar. Er is ooit geopperd door de ex-gezaghebber hier van Bonaire dat er tussen Nederland, Den Haag en Kralendijk, er is ook geopperd door oud-politici, dat een soort vertegenwoordigend lichaam of orgaan moet bestaan tussen Bonaire en Den Haag, waardoor dus die wisselwerking, die samenwerking en niet de RCN-model. Is daar iets voor bij PvdA voor steun te vinden?
weggevallen, sorry. Huh? Lakita, no? Ja. Nou, de vraag, hoor je mij, Atje? Is hij terug? Ik hoor jou. Ja, dat is even weggevallen. Heb je mijn vraag ook gehoord? Er is geopperd door oud-politici en ook ex-gezaghebber dat er een soort tussenorgaan moet zijn tussen Den Haag en Kralendijk, lees Caribisch Nederland, waarbij dus wetgeving en anderzijds andere dingen in goed overleg worden gedaan en niet het RCN-model. Voel je daar iets voor? Of PvdA? Wat is weer weggevallen? Ja, dan zeg ik je voorraad aquí. Horen jullie mij? Ja, ik hoor jou nu. We zijn weer terug. Ik zal dan... Ja. Het ging over je een vertegenwoordigend orgaan wil hebben wat tussen Nederland en Bonaire in zit. Precies, ja. En niet het RCN-model. Nee, nou kijk, ik ben voor iets wat helpt. Maar we hebben ook vaak gezien als we dat soort personen er weer tussen zitten, dat het niet per se altijd dienstbaar is. Laat ik een ander voorstel... Dus ja, als het helpt wel, maar laat ik een ander voorstel doen. Bijvoorbeeld, gewoon het openbaar lichaam heeft ook al een aantal keren gevraagd, laat ons gewoon de onderstand regelen. Ja. Wij kennen de mensen, wij kennen de gezinnen, we weten precies waar we moeten zijn. En we kunnen daar ook beter op inspelen. Nou, ik zou zeggen, doen. Dus laat ik het anders formuleren. Ik ben voor dingen die praktisch zijn, die helpen voor de mensen en die zo min mogelijk bureaucratisch zijn. Dus een beetje meer taken toevertrouwen aan het OLB. Ja, ik denk dat ze dat hebben laten zien, dat ze dat kunnen, dat ze die taak serieus nemen. Dus laten we dat ook vanuit... Kijk, als mensen er een zooitje van maken, wordt het weer wat anders. Maar ik heb vertrouwen in het feit dat ze dat kunnen. Prima. En nu de talk of the day. Daar weet jij ook van. Daar hebben we dus ook samen gezeten toen je hier vorig jaar was. Dat is onze BOPEC. 45 jaar, een heel grote economische activiteit. Heel belangrijk geweest voor Bonaire, sociaal-economisch gezien, financieel, met alles eraan. We gaan dus niet direct in op wat de motieven zijn, anders wordt het te veel. Maar het is nu zover dat in principe BOPEC technisch failliet is. Ze kunnen dus niet meer aan hun financiële verplichtingen voldoen. Ze kunnen geen salarissen betalen. Een ramp natuurlijk voor de 80 gezinnen die ook niet aangewezen kunnen zijn op onderstand, omdat hun arbeidsrelatie is niet beëindigd. Ze moeten nu leven van een kleine sociale hulp. 2 maanden elektrarekening wordt betaald door de OLB. 2 internetrekeningen, 2 maanden dan. En 2 maanden waterrekening. Nou, dat is een druppel op de hete plaats. Iemand die $2.500 verdient, die kan alleen maar met die rekening de hele dag Netflix zitten kijken. Maar verder verveelt hij zich stierlijk. Nederland, het is een privébedrijf, maar de gevolgen die gebeuren op het eiland, sociale gevolgen. Denk jij als PvdA dat Nederland hierin ook een verantwoordelijkheid moet dragen? En als je dat zegt, ja, dan kan ik dus meer in detail treden hoe ik dat zie dan. Nou ja, laten we eerst eens beginnen om te zeggen hoe verschrikkelijk ik het vind voor alle gezinnen die het hier betreft. Want het is eigenlijk al iets wat ze nu al heel lange tijd boven het hoofd hing en wat nu waarheid is en waarvan ook al heel lang gezegd wordt, joh, er moet actie ondernomen worden, want we zitten in een soort spagaat en in een passe waarin Nederland feitelijk inderdaad kan zeggen, joh, het is van Venezuela, dus het is een privaat bedrijf en het gaat ons niet aan. Maar feitelijk wel gewoon inwoners zijn van Nederland die nu letterlijk geen hulp meer kunnen krijgen. Dus ik vind dat het een verantwoordelijkheid is van Nederland. En daarmee heb ik nog niet gezegd hoe je dat exact zou moeten en kunnen oplossen. Maar Nederland kan niet zeggen, ik trek mijn handen hiervan af. Want dat zijn gewoon inwoners van Nederland die nu in een hele buitengewoon vervelende en nare situatie zijn terechtgekomen. En wat jij terecht zegt, het is geen verwijtbare handelen van de werknemers. Het is een beetje te vergelijken met de hele coronaklap. Daar hebben dus ook de werknemers geen verwijtbare handelen, niets te verwijten. In dat opzicht heb ik begrepen dat Nederland toch positief staat voor een manier van doorstarten van het bedrijf.
Wij weten dat olie de grootste vijand zou kunnen zijn van het milieu. We weten ook dat het streven is naar meer duurzame energie en af van die fossiele energie. Maar ja, dat voorlopig hebben we die. Moeten we die een beetje koesteren totdat een bepaalde tijd gezegd wordt en nu stoppen. Zou PvdA iets voor voelen dat een soort noodsociaal plan komt in de geest van die steunpakket of steunregeling van loonderven van coronavirus? Ja, Want we kennen zeker, hier geen werkloosheidsfonds, hè? We kennen hier geen werkloosheidsvoorziening. Zouden jullie daarover willen nadenken? En dan gericht natuurlijk niet op het bedrijf, maar wel op de werknemers die nu het dupe zijn. Ja. En dat denk ik wel. Zeker omdat het nog een vrij lange en uitzichtloze situatie gaat worden, vermoed ik zomaar. En zeker in deze COVID-crisis is het ook niet zo eenvoudig om voor werknemers die nu thuis zitten om een andere baan te vinden. Dus ik zou het heel verschrikkelijk vinden als die in een soort uitzichtloze situatie blijven belanden. Maar uiteindelijk zal er ook een oplossing moeten komen, want je kunt niet het terrein laten zoals het is en jarenlang niet naar omkijken. Dus ook dat zal het oude kabinet niet meer doen, want Knops is klaar. De staatssecretaris Knops is klaar. Dus die gaat zijn handjes hier niet meer aan branden. Maar ook het nieuwe kabinet zal hier keuzes in moeten maken over hoe gaan zij hiermee om, hoe wil ze hiermee verder. En dat zal ook een van de onderwerpen zijn die wij denk ik als de nieuwe Kamer er is, met het bestuur ook van Bonaire, het moeten bespreken over hoe we hier gezamenlijk in op gaan trekken. En waar ik het niet makkelijk vind overigens. Nee, dat snap ik. Het is een complex probleem, dat snap ik ook. Maar het ging bij mij meer om een tijdelijke noodmaatregel, om in ieder geval die werknemers een beetje vooruitzicht te geven. Het zijn gespecialiseerde werknemers, die kunnen niet zomaar overstappen. We hebben ze ingeschreven in Pleintje di Trabao, die een beetje bemiddeld. Maar jij snapt ook dat iemand die 30, 40 jaar een operator was bij de olie, niet makkelijk een kelder tot kelder wordt omgeschoold. Dus, maar goed, we hebben dus met samen een beetje de review gedaan. Ik van mijn kant naar jou over een aantal thema's. Had jij zelf thema's die je graag wilde aansnijden, wilde delen met de Bonaireaanse bevolking? Die straks, want dan komt dus de kernvraag aan jou. Waarom zou ik op jou moeten stemmen op 19 maart? Ga je gang. Nou ja, kijk, ik hoop vooral dat mensen gaan stemmen. Dus dat is 1. 2, ik kom zelf uit een gezin waar we het niet heel breed hadden. En dat is op geen enkele manier vergelijkbaar met de mensen op Bonaire. Maar ik weet wel hoe het was als kind. En ik weet ook dat het niet altijd makkelijk is om dan je eigen weg helemaal te vinden. Terwijl ik dat alle kinderen van Bonaire wel heel erg gun. Maar dat betekent wel dat hun ouders voldoende inkomen moeten hebben. Dat iedereen een beetje fijn kan wonen. En dat je gezond kunt eten met producten die ook te koop zijn in de supermarkt. Voor een deel moet Bonaire dat zelf doen. En dat kunnen ze ook. Met een goede inzet van mensen. Maar dat kunnen ze niet alleen. En daar hebben we Nederland voor nodig. En ik ben de meeste mensen in Nederland hebben echt een heel warm hart voor Bonaire. Maar je moet Bonaire wel een beetje kennen. Je moet de mensen een beetje kennen. Je moet de personen een beetje kennen. Wij spreken elkaar nu voor de 2e keer en dat helpt al. Ja. En daarom zou ik het fijn vinden om een kans te krijgen om weer vanuit Nederland, voor Bonaire, in de commissie, in de Tweede Kamer, mijn hart te mogen maken voor Bonaire. En daarom hoop ik dat mensen op mij gaan stemmen. Dus Partij van de Arbeid, plek 4, Atje Kuiken. Wat is Kuiken ook alweer in het Bonaireaans? Puyitu. Puyitu, ja. Puyitu, ja, dat is een kuikentje, ja. Maar je loopt gewoon een redelijke kans, als nummer 4 natuurlijk een verkiesbare plaats. Maar je loopt ook kans dat je straks misschien een kabinet gaat vormen. En jij zou kunnen kiezen om een ministerpost of CQ staatssecretaris te worden. Dan heb je een uitvoerende functie. In dat opzicht zou je dat ook waar willen maken wat we vandaag hebben gesproken. Zeker. Zeker. En dat deed ik ook door hiervoor bijvoorbeeld met mijn collega Jeroen Recour, die nu ook in de Eerste Kamer zit. Dus ja, hoe meer stemmen we hebben, hoe grotere kans is dat we aan een kabinet dus mogen deelnemen, aan een regering mogen deelnemen. En dat we dan ook dat ik dan ook staatssecretaris of minister zou kunnen worden. En hoe leuk zou het dan zijn als dat Koninkrijksrelaties gaat worden. Prima. We krijgen nu een stukje van het programma waar mensen kunnen inbellen of in kunnen appen. Nós hebben ons telefoon, dat is voor Puntratambe. Jij zegt net,
Er komt een appje binnen en die vraagt aan jou hoe jij denkt dat Bonaire weer de grenzen moet opentrekken met Venezuela om dus handel te kunnen drijven met Venezuela. Oh. Moeilijke vraag? Last. Ja, dat is inderdaad last. Oh, wacht even hoor, moment. Oh. Ah ja, die licht is weer uit. Ja. Het licht viel uit, dat Ja. is energiebesparing. Dat komt door die vraag, hoor. Ja, ik kleur ook rood, zie je dat? Nou, ik vind het heel moeilijk, omdat het natuurlijk zo'n lastig regime is op dit moment. Ik denk dat dat op dit moment heel erg ingewikkeld is. Dus ik denk dat waar we nu de grootste kans op zien is dat zo snel mogelijk iedereen gevaccineerd wordt. Dat wij ons houden aan onze afspraken dat er vaccins die kant uit komen. En dat we eerst het toerisme waar zeer hoe noem je dat? Op gang kunnen trekken. Ja. Dus dat we daar onze pijl op moeten zetten. Maar ik ga er nog even op kouwen, deze vraag. Maar ik vind hem ingewikkeld. Prima. Er komt een live vraag binnen. Wat is Liam? Papia Oyent. Oké, goedemiddag mevrouw Acher, hier met Eben Zaragoza uit Bonaire. Ik heb een vraag. Hoe vindt u en de Partij van de Arbeid, als wij de armoede willen aanpakken, wat denkt u van een inboost van alle inwoners van de Caribisch? Dus we zitten hier met zo'n 20.000 man. En komt Saba en stages erbij. Allemaal bij elkaar geteld. Dan zetten jullie een investering van 1 miljoen per persoon. Die gaat op een centrale bank. En van die geld gaan we de armoede bestrijden, bijscholing. En niemand hoeft die geld te gebruiken. Maar het is alleen maar een idee. En wat denken jullie ervan? Dat je een inboost. Want de politicus die komen niet met ideeën. Dus dan kom ik met een idee. Hoe we de armoede gaat bestrijden. Ik verlang naar uw antwoord. Hartstikke bedankt. Vraag goed overgekomen? Een soort fonds van 1 miljoen per inwoner. Die dus garant staat voor de armoedebestrijding. Met bijscholen, wat er allemaal nodig voor is. Nou ja, ik ben niet zo goed in rekenen. Dus ik zou niet weten hoeveel dat zich in totaal verhoudt. Maar laten we wel wezen, wat gewoon belangrijk is, dat het sociaal minimum gewoon omhoog gaat. En dat daar voldoende geld voor beschikbaar is voor de overheid van Bonaire. Om dat ook mogelijk te maken. En in verhouding tot heel veel geld aan de andere dingen gaat, denk ik dat dat haalbaar zou moeten zijn. Want zo groot is het eiland dan ook net weer niet, zullen we maar zeggen. En ik denk dat dat heel erg helpt, ook voor de toekomst. Dus, Vanuit de bedrijfssector hebben ze laatstelijk weer een brief geschreven, of een brief van de bestuurscollege ondersteund naar de minister van Verkeer en Vervoer, om toch maatwerk te geven voor Bonaire voor wat betreft vliegverkeer. Nu is het zo dat door die wet die toegepast is, Nederland beslist welk land hier mag binnenkomen. Zou dat niet een praktische zijn als wij dat zelf kunnen bepalen? Nu in het kader van COVID, corona bedoel je? Ja, omdat dus het vliegverbod van bepaalde Amerika en zo, die zijn opgelegd door Den Haag. Maar hier, omdat we dus de corona zo goed hebben, hoe zeg je dat, onder controle hebben gebracht, leeft bij de bedrijfswereld hoe sneller hun zelf moeten bepalen welk land en wanneer we kunnen opengooien. Wat denk jij ervan? Nou, mijn ervaring is dat dat wel eigenlijk wel in overleg met elkaar gebeurt. Dus het is minder rigide dan in eerste instantie dan gedacht. Maar ik weet dat er inderdaad ook een brandbrief is geschreven om heel erg te kijken naar maatwerk. Ja, en hoe sneller iedereen gevaccineerd is, hoe sneller het testbeleid is en hoe sneller dat kan. Dus dan hoeft het voor mij niet gelijk getrokken te worden. Alleen ik vind het moeilijk om goed in te schatten, ook voor Bonaire, wat verstandig is in het kader van het voorkomen van besmettingen. Want jullie besmettingen zijn tot nu toe voortdurend laag. En dat moet ook, want op het moment dat het misgaat, dan heb je ook het hele eiland ziek. En dan kun je dat zorg niet meer aan. Dus het blijft een beetje balans zoeken. Ja, dank u. Blijft een beetje balans zoeken tussen wat economisch heel hard nodig is en wat ik jullie ook heel hard gun, versus voorkomen dat de ziektes op gaan lopen en waardoor je eiland over de kop gaat omdat de zorg het gewoon niet meer aan kan. En die zorg is natuurlijk sowieso al een beetje kwetsbaar. Dus het is een beetje kiezen tussen twee kwaden. Prima. Er komt net
vraag binnen. Ja, oyente Bonalia. Ondari no c'è a me c'è un papiamento, papiamento. Punda anche mi di cu PVDA a para trás di pusa e 22 april o local. Kuta advertir na Bonaire nos representante na iduna show buta show na anki por ejemplo cine ora lei nanda passa of ta hene kuta lobby. Então de duas perguntas, punda acha me di hulana ensina atenção para três islas na Boudiche. Pasé papel die gemeente Bonaire, de gemeente Bonaire, entiteit publiek, collega, pa me kuta openbare lichaam. Pakiko na een hef-op en commissie. Een commissie die overleg. Ja, oké. Oh, een commissie, dat in commissie best. Maar dat moet niet, pero na hef-op in que de sundi corso, camina corso, Aruba, en más atención que Island. Oké, dank je. Twee vragen. De eerste is, laat ik bij de laatste beginnen. Er bestond vroeger een commissie BES. En daar voerde uit voor die befaamde Best Week. Die is kennelijk afgeschaft en die is nu ondergebracht in de Koninkrijkscommissie. Terwijl Bonaire zeg maar een bijzondere gemeente is, zoals jij noemt. Zij zegt, we moeten eerder praten over het openbaar lichaam en geen bijzondere gemeente. Jouw reactie? Nou, ik ben het heel erg eens. En we hebben als commissie bijvoorbeeld de laatste jaar veel al geprobeerd ook online, dus meer digitaal contact met elkaar te hebben. Dus een Zoom-sessie zoals deze. En dan praten we ook echt apart nog met BES. En ik zal het geen bijzondere gemeente noemen. Ik zei het volgens mij ook niet, maar openbaar lichaam. Dus ik denk dat, dus ja, er zijn overeenkomsten met de landen, maar er zijn ook zeker verschillen. En daar mogen we ook apart met elkaar het gesprek aangaan. Dus dat hebben we ook echt wel geprobeerd de afgelopen jaren als commissie om dat nog intensiever te doen. Okay. Dus het lijkt me een goede suggestie. Oké, en de tweede, zij herhaalt in feite het akkoord dat gesloten is op 22 april 2010... waarin een van de punten was vastgelegd dat Bonaire een soort vertegenwoordiger zou krijgen in Nederland. Die kan lobbyen, jullie tijdsverschil goed kan volgen wanneer wetten gemaakt worden of wat bediscussieerd worden, zodat ze op tijd hier mensen kunnen inlichten. Jouw reactie? Ja, het gaat dan veel meer over een rijksvertegenwoordiger weer, hè? Dus nu tijdelijk weer iemand, nog niet definitief. Ik denk dat dat behulpzaam kan zijn. Maar alleen als het dus echt behulpzaam is. Want ik wil niet mensen neerzetten alleen maar als symbool. Dan moet het ook echt wat kunnen bereiken. Okay. En het spijt me dat ik niet... Ik versta het al redelijk papamento, maar ik moet nog een cursus gaan volgen. Dus excuus dat ik nog niet alle vragen helemaal 1 op 1 na de verkiezing komt 3 maanden op Bonaire wonen en krijg je zo bijgeleerd papamento. ¿No soy oyente? Ok, no soy oyente más tenía. Oyente más tenía, voy. Papiamo. Papiamo. En dat hij? Komt u niet door? No, het komt niet door. Oh, sorry. La que papi de mi Michael. Dame mi entende. Sí, oké. Sí. Nou, dus 19 maart had je kijken op de... 17 maart. 17 maart, sorry. 17 maart, correct. 19 maart is Curaçao, hè? Die is 2 dagen later. PvdA, waar azen jullie op? Aantal zetels? Ja, weet je, dat is altijd heel lastig. Want hoe meer, hoe beter. We zitten nu ongeveer tussen de 12 en 15 zetels. Ben ik nog? Ik kan stilvallen. Oké, we hebben nu een vraag er binnen. Oyente Bonalia. Goedemiddag, Bontardi Nachi. Goedemiddag, Atje. Ja. Clark Abraham. Allereerst gefeliciteerd. Ik vind het mooi dat je het programma doet. Ook goed voor de bevolking om ze te betrekken bij de Tweede Kamerverkiezingen die gaande zijn. Atje, uit ervaring met jezelf weten wij dat je heel veel nadruk legt op toekomst van kinderen. Ten aanzien van Bonaire, wat zijn de punten die jij in het belang van kinderen, jongeren zou gezien willen hebben? Ja, Bonaire, Saba en Station in dat geval, de komende 4 jaar. En hoe zou jij hun willen ondersteunen voor een betere toekomst? Dat is eigenlijk de vraag die ik heb. Doorgekomen?
Ja, dankjewel Clark. Wat ik graag zou... Ten eerste, wat ik heel graag wil, is goed onderwijs. Er wordt hard aan gewerkt op Bonaire. Maar het blijft natuurlijk een aandachtspunt. Want hoe beter het onderwijs is, hoe groter de kansen van kinderen ook zijn. Dus laten we daar vooral op gezamenlijk investeren. En 2, blijf toch echt armoede bestrijden. Want als je thuis stressvol is, als ouders niet voldoende geld hebben, als eten een probleem is, ja, dan is het wel heel moeilijk om heel veilig en prettig op te groeien. Dus laten we investeren in die kinderen, laten we ze hulp bieden. Maar ook bepaalde dingen. Weet je, er zijn ook kinderen die thuis natuurlijk lastig hebben. Jeugdzorg. Ik vind het jeugdzorg een verschrikkelijk woord, maar soms hebben kinderen natuurlijk gewoon hulp nodig. Nou, ook daar is gewoon niet altijd voldoende mensen voor op het eiland. Dus laten we heel erg kijken wat kinderen nodig hebben. Zodat ze zo goed en kwaad als gaat ze een prettige en veilige en toekomst kunnen bieden waar ze hun dromen na kunnen jagen. Voor waar je ook vandaan komt en in welke wijk je ook geboren wordt op Bonaire. Oké. Oye, Bonalia, wat jou? No, G. Tende, mi quero puntra, no? Sì. Ku wak. Prome Rafaela Bini. De aworiki eta Bini eta pidi sustain. Sì. Pa vota pe, dia 19 de maart. Pa ebi representa Bonaire. Pa sobra eta verdade, sim. Mi tá de acordo com ele. Pa sobra, aqui nós temos 3 deputados que avisa, também que não tem pueblo que avisa, pero tá na mesa avisa que não avisa nada, tá Holanda tem que decidir. Que é a pergunta? A mim que sabe que está bem para nós votar para ele representar nós, ou está bem para Kiko, me que sabe para Kiko está bem. Correto, me que sabe para Kiko está bem, se que está bem. Para nós votar para representar nós dentro da Câmara, ok, nenhum problema. A senhora não está segura que nós temos ainda para representar nós dentro da Câmara. Tem certo, Bianchi. Well, ok, se que está bem, ok, me que não está bem, então eu tenho que chegar para cá. Mas aqui não, nós não temos representante. Oké. Bon, oké. De vraag natuurlijk is, jij hebt je op de lijst gezet om voor de Tweede Kamerverkiezing, om al dus ook een stukje Bonaire of Bonaire aan de Besseilanden te vertegenwoordigen. Lukt het jou nog persoonlijk hier te komen? Nee, hè? Lukt niet meer? Nee, anders was ik vorige week al bij jullie geweest. Want toen hadden wij misverstandje. Reces. En we hebben nu in principe verkiezingsreces. Zoals we dat noemen. Maar dat gaat niet helemaal door. Want de Kamer draait nu wel door. Maar anders was ik gewoon bij jullie geweest. Okay. Dus de laatste keer was voor mij augustus, denk ik. Anders was ik er nog met oud en nieuw geweest. En weet even, ik kom vaak om te werken. Maar ook omdat jullie onderwaterwereld zo mooi is. Want ik hou heel erg van duiken. Oh, prima. Fantastisch. Aansluitend op Clark's vraag. Er is dus nu een wet in de maak. Ik weet niet of die al door de Tweede Kamer heen is, van die kinderopvang. En daar is een stukje ouderlijke bijdrage bij. Hier bij de Centraal Dialoog, waar ik ook deel van uitmaak, daar zijn de stemmen opgegaan dat we toch willen proberen de kinderopvang een soort basisvoorziening te maken, zoals bij het onderwijs. Dus dat ook die ouderlijke bijdrage weggaat. Wat is jullie standpunt daarover? Nou ja, heel goed dat je dat noemt. Dus dat zijn goede initiatieven die wij als Tweede Kamer de afgelopen jaren hebben kunnen nemen. En dat maakt dus ook verschil. Maar wij vinden als Partij van Arbeid dat überhaupt kinderopvang gratis moet zijn. Dus dat geldt voor Nederland. Dus dat geldt dan ook voor Bonaire. Ja, oké, prima. Nog zo'n je de Madelia? Oye de Madelia? Seguro. Mevrouw Aartjes, Eben Zaragoza weer. Ik wil in de naam van de bevolking van Bonaire deze vraag stellen. Want jullie willen opkomen voor Bonaire. Maar is PvdA bereid om een cursus papiamensenles te nemen? Dan wanneer jullie hier op Bonaire zijn, dat die mensen die niet goed zijn in Nederlands, jullie ook kunnen verstaan en jullie terug kunnen antwoorden op vragen die ze hebben. Ik wil graag weten of PvdA daarvoor bereid zijn. Ja. Zie.
Nee, ik heb heel eerlijk, een nummer van een leraar heb ik in mijn telefoon staan. Al een paar maanden geleden heb ik gevraagd, ik wil graag Papiamento leren. Ik moet een goede leraar hebben, die zit hier in Den Haag. Alleen het was zo gigadruk, ik ben er nog niet aan toegekomen, maar ik wil het heel graag. Ik versta het al redelijk als het niet te snel gaat en ik ongeveer weet waar het over gaat. Maar ik voel me nog te verlegen om het te spreken. Maar ik wil het wel heel graag leren. Want de beller heeft natuurlijk groot gelijk. Wil je een land echt goed kennen, een eiland echt goed kennen, de mensen goed kennen, dan moet je de taal spreken. Want ook de taalsprekers betekent echt elkaar begrijpen en begrip voor elkaar hebben. 2 korte vragen. Zal PvdA steunen dat Papiamento erkend wordt als minderheidstaal? Want dat is door... Ja, zeker. We hebben daar hebben we een voorstel voor gedaan in de Tweede Kamer. Die heeft het gehaald. Dus dat heb ik gedaan. Oké, dus dat zijn jullie oké. En de laatste vragen, we zijn bijna aan het einde. Met wie zal PvdA niet samenwerken? In een mogelijk te vormen kabinet? PVV. Dus met de heer Wilders gaan wij niet samenwerken. En zullen jullie proberen de club op links goed bij elkaar te behouden? Of krijgen we verder een verschuiving naar rechts weer in Nederland? Nee, ja, jullie hebben ook wat trauma's overgehouden, denk ik, aan André Bosman-types. Maar wij houden van Bonaire, we willen Bonaire erbij houden en we gaan samenwerken met andere partijen om dat mogelijk te maken. Met nadruk verheffen, het verbeteren van de levenskwaliteit van de mensen op Bonaire. Gewoon voor een eerlijke en fijne toekomst voor ons allemaal. Okay, jouw laatste woord, jouw laatste oproep om op jou te stemmen. Zeg het maar. Voor een fijn Bonaire, voor een eerlijke toekomst. En we alle kinderen op een prettige manier kunnen opgroeien. En hun dromen kunnen najagen. Dat gun ik mezelf. En dat gun ik jullie ook. Dus ga vooral stemmen. En het hoeft niet eens op mij. Het zou wel fijn zijn. Adje Kuiken, Partij van de Arbeid. Plek 4. Van onze kant, succes. En het gaat je goed. Dankjewel. En we hopen je terug te zien na 19 maart. Tot snel. En bedankt dat ik bij jullie in de uitzending mocht zijn. Graag gedaan. Dat was de zit met de Adje Kuikens. Ito decía, por otro lado, soy tampoco una bini de una familia rico. Era traduro, llega te camindeta. Shonan, mayang yoske, nos lo tiene nos programa Elsie Martinez, que es una persona que también ayuda nos con duro vida socialmente aquí en nos isla. Te mayang, yoske. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no lo olvida con lo que bocinha. Nunca, nunca, otra poquita, no lo olvida con lo que bocinha. Nunca, nunca, otra poquita. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante.